We zetten de dag van vandaag even op een rijtje, maandag 22 augustus. Grote nieuws van de najaarspresentatie van de NPO vandaag is dat we wordt gestart met een Netflix-achtige dienst. Daar kun je dan programma's bekijken op het moment dat het jou uitkomt. Klinkt handig. De partij 50PLUS kiest vooral voor herhalingen vandaag. Henk Krol wordt weer lijsttrekker en de AOW-leeftijd moet terug naar 65. 65 moet weer gewoon 65 worden. Ja, dat is de leeftijd die Toet Stielemans ruimschoots heeft gehaald. Maar met pensioen is hij eigenlijk nooit gegaan. Op zijn 94ste blies hij vandaag zijn laatste adem uit. Tja, de piloten van EasyJet hebben een lange adem. Een aantal van hen legt vanochtend opnieuw het werk neer met als inzet een betere cao. En voetbalclub PSV zet in op Siem de Jong. De middenvelder wordt voor één seizoen gehuurd van Newcastle United. Het moet nog gaan gebeuren, maar het lijkt me heel mooi als het gaat gebeuren. Het nieuwe seizoen van het programma College Tour heeft onder andere cabaretier Jochem Meijer gestrikt en ook de Chinese kunstenaar en dissident Ai Weiwei en Netflix-baas Reed Hastings. Apple-baas Tim Cook moest vandaag aan Barbara Streisand beloven dat de elektronische stemassistent Siri wordt aangepast, omdat hij haar naam niet goed uitspreekt. Die zegt Zend in plaats van Cent. En dat vindt ze niet leuk. Barbara Streisand. En een raadslid uit Heerlen moest in het Zend bijten nadat hij een medewerkster van het Openbaar Ministerie vergeleek met een beruchte kampbul uit de Tweede Wereldoorlog. Hij moet een geldboete betalen. En ook voor pindakaas moet je binnenkort flink lappen. De prijs van een potje gaat waarschijnlijk 30% omhoog door de toenemende vraag uit China en een mislukte pinda-oost in Argentinië. Ik vind het wel lekker. Dit was de dag samengevat. Dag. NPO Radio 2.